Wij zijn van Zimmer benaderen teruggegaan als ze hier een instant padelbaan lezen mochten. En we zijn laten we eens even praten en een kop koffie drinken. En uiteindelijk had het resulteerd in dat hier een paar weken geleden deze baan opgebouwd is. En dat we nou ook padel aanbieden kennen, tijdelijk. Want tot wanneer leidt dat krijgt? Het is de bedoeling dat het tot eind maart ongeveer staan blijft. En dan beginnen de competities weer van tennis. En dan hebben we half jaar een tennisbaan weer nodig. Vernielt zo'n padelbaan de tennisbaan dan net, omdat het erop leidt? Nee, dat valt heel wat mee. Want dit is een instant padelbaan. En die kan zonder fundering geplaatst worden. En dat betekent dat je hem tijdelijk gaat staan voor een bepaald evenement of voor een aantal maanden, like als hier het geval is. En dan kun je hem dus opbouwen en afbreken zonder dat dat geval gaat had voor de ondergrond. Dus dat is eigenlijk wel heel bijzonder. Hoewel het tennis nog hield die het populair is bij een soort mensen, like padel wel hield die het populairder te worden. Ik vind beide sporten hartstikke leuk om te doen. Alleen ik moet je zeggen, de laatste tijd, padellen geeft wel een beetje de doorslag. En dat komt met name doordat het wat spectaculairder is. Het is wat actiever, je bent wat meer in beweging. Dus ja, misschien slaat de teller wel de goede kant op naar padel. De vereniging die biedt tennis aan in een prachtige sporthal. Alleen dit is een mooie verbreding van de activiteiten van de club. Dus zo boor je nog meer leden aan en heb je wat meer aanbod voor je leden ook. Enthousiast door padel, enthousiast door tennis. En dan is dit een super combinatie om aanbieden te kennen. En het is vrij om te hieren voor zowel leden als boetestaanders. Dus dat is echt wel vrij uniek.